Oké. Dit is één ding aanpraten. Als je van doel bent om skiernis te schreeuwen, om grote dieren te doen, om een legende te worden, wordt verneemt. En seizoen voor die een monument oprichten willen, nou, zet het dan gewoon in het landel. Gewoon onder. Hè? Oh. Waarom had het nou Bob op een heuvel? Waar in de vrede had betocht om zo'n joekel van een stienje Bob op te zetten. Ik kan je dier bewurmen. Liever dier als slaaf. Nou, dat had de meesten wat triest. Ja, wat is. Liever dier als slaaf. Die greep verwees naar de tijd van de Frieske vrijheid. En staat model voor de typisch Frieske cultuur aan de eind van de middeleeuwen. Het wie hier in Friesland wat oors regelen als in Oorland. Er wie geen centraal gezag, liggen in een land om eens heen. En een elite van hege adel die wie het rekkel net. Greven en hartogen die heen wie je net in Friesland. De macht hier die wie in handen van haatlingen, hoofdelingen. Dat wie een meisje niet wennen die sterke stezen en die het eigen Lietse leger gezien. Haar macht rekte vaak net verder als een Lietsgebied om het eigen wenplak heen. Deze situatie had uiteindelijk laat daar een onboors in de street tussen twee groepen meisken. De skieringers en de vetkepers. Een echte winnaar is er neerkomen, maar de chaos maakt wel duidelijk dat het verlet weer van een echte baas. En die kwam ook. Ja, want in 1498 kwam hier een boeteloze hartog met zijn gezag. Albrecht van Saksen. Het weer dien met de Frieske vrijheid. Ja, die Albrecht van Saksen, die ging met zijn dikke poep het boppen op uw Friese vrijheid zitten. En hij houdt u eronder. En die tekst, ja, die staat er nou wel. Maar van die Friese vrijheid hebben we dus letter nooit meer wat jet. Waarom staat dat ding je nou nog? Geef hem net beter nou onder een rolje of zo. He? Van Noord-Italië onder Duitsland en de lege landen, inclusief Friesland, strekt hem het machtigste land uit van de letter middeleeuwen. Het Heilige Roomse Rijk. Het Rijk bestaat uit alle deelsteden met een eigen adel die ter de baas is. En binnen dat Roomse Rijk hadden de Friezen een min of te meer zelfstandige positie met een soort vrijheid. Vol binnen in Friesland landsgemeenten. Dat zijn gebieden dat grondbezitters met een wargeerwerkje. Het oude Oostergoe en Westergoe jaren dat daar. Maar ook ontstaan bij gelijks de landsgemeenten Kolmerlaan, Achtkarspelen, Smellingerlaan, Opsterlaan en Stellingwerf. Al deze vrije landsgemeenten willen van mij een wargeerwerk. Ze dachten dat in het Boem van de Opstalbeer. Dat is de naam van een heuveltje in Eerst-Friesland. In Duitsland dus. Hier komen de Sint-Wurgers van de Frieske gebieden een skoft lang bijeenwaar op de Tiesje na Pinkster. Dit wordt het om te mei 1327. En dan horen de bijeenkomsten op. De gebieden tussen Zuiderzee en Wezer gaan elk weer haar eigen gang. De Zuiderzee. Dat wie in die tijd de westelijke grens van het Frieske land. Zie, daar zitten de Hollanders en er zit een kilometersbrede zee tussen. En van luchtbombardementen of tanks op Oosterdiek, dat waren die Hollanders nou het eerst met te dremen. Dus net benauwd heten, die Frieske vrijheid, dat zit wel goed. Dat zit wel snor. De Frieske vrijheid wordt van verschillende kanten bedriegen. Willem IV, de machtige greve van Holland, die was zijn gezag ook in Friesland vestigen. Uit Enkhuizenwaai stekt er maar honderden soldaten de Zuiderzee oer. Ze willen eerst het klooster van Starum veroveren om dit te broeken als vesting. Maar bij Wains worden ze ongevallen door de Friezen. De Hollandse soldaten dragen zwieren harnassen, dat ze net zo hard rennen kennen. En in het sompige land om het Reeklif heen worden ze verslaan. Ik Willem IV zelf stond om het winnen.
Nou. Zo. Nou. Even het bloed van de kleine worstje en dan kunnen we verder. Alle boetenlanden zitten aan het. Dan zijn alle problemen opgelost. Maar de grootste bedreiging van de Friese vrijheid komt misschien wel van binnenuit. In 14e eeuw ontstiet gaandeweg een burgeroorlog tussen de Friezen. De Friezen die het had verdelen in twee kampen. Schieringers en vetkepers. En niemand weet hoe die namen nou correct ontstaan binnen. En niemand weet hoe die strijderagie correct begonnen is. Maar een belangrijke oorzaak luidt zelfs in het gebrek aan een sterk centraal gezag. De meeste macht is toch in handen van haatlingen. En haatlingen, dat zijn rijke groenbezitters. Die wijden op stezen, grote versterke huizen, een soort van mini-kastieltjes. Ze hadden privélegertjes in het dienst en hadden macht over een liets gebiertje. De haatlingen hadden ook vaak spul onderling. En in alle verschillende verbanden vluchten ze muilkoor en singelkoor. Zo ontstaan gaandeweg twee groepen, die het hadden dus schieringers en vetkepers. Dus wij hebben het meeste lijst van uzelfs. Nou, daar staat er mooi gekleurd op, net, maar zo'n stoere tekst. De strijd tussen de schieringers en de vetkepers duurt zo'n 100 jaar. Elke deelnemende groep had zijn eigen macht, zijn eigen belangen, zijn eigen vrienden en vijanden. Op verschillende plekken lag het zo nou en dan de strijd volop. In Gasterland, in Dongerediel, in Grijs, in Eerst-Friesland. Daar liep het geen eind aan te komen. Hey, wegwezen. Ik ben aan het kleren, hè. Uiteindelijk greep de keizer van het Heilige Roomse Rijk in. Hij stuurt in 1488 een gouverneur naar Friesland daar, Albrecht van Saksen. Dat is mooi op uitnodiging van de schieringers. Albrecht van Saksen herstelt het gezag van de keizer en maakt het een eind aan de twisten tussen de schieringers en de vetkepers. De tijd van de Friese vrijheid is dan definitief voorbij. De kreet Lever als slaaf is pas later betocht en aan deze tijd verboen. De Friese vrijheid is dan al te naaien, maar in haar geest zou het letter zijn, blijven de Friesen altijd vrijmoedig en vrijdenkend. Friesk en vrij. Misschien is deze tekst, Lever als slaaf, misschien is dat ik wel een beetje te eigenwijs. Hè? Het is wel wat een jonk in de werkelijkheid. In alle geval, ik ga die tekst toch maar een beetje gewoner maken. Zo. Nou, goed. Het Vredespaleis in Den Haag. Het centrum voor het internationale recht. Als het wel een skeel had, die spul had, dan kan het hier uitvochten worden. Als oorlogsmisdadigers uit 4 landen voor de rechter komen matten, dan kan het hier. Alle internationale wetten en afspraken en rechten van de mensen, die kunnen hier nation worden. Je wordt grut recht sprutsen. Je wordt bezocht zo eerlijk mogelijk te wijzen naar alle landen, naar alle volken, naar alle mensen. Je wordt een grote bijdrage leveren aan de vrede tussen alle landen. Wist je wel? Vredespaleis. En dat is wel nedig ik. Want oorlogen, ze worden nog heel iets vierd. Meesgeruchten, ze worden nog heel iets schijnt. Rucht, nog altijd sprutsen worden. Maar in de tijd voordat die landen bestaan, het doet er nog geen vredespaleis weer.
geen internationaal recht, lid steen van een nationale groenwet. Doet Nederland nog niet eens bestuur. Doe kwamen het op de Friezen aan. Want wij hier in de Ieren mitseeuwen, hier we al onze eigen wetten, onze eigen regels, onze eigen recht. Het oud-Frieske recht. Een van de meest opvallende zaken van het oude Friesland wie het bestaan van een eigen rechtspraak. In de middeleeuwen hadden de Friezen geen sterk bestuur en geen goede onderlinge binding, maar wel een eigen stamrecht. Alle inwoners van het Frieske gebied moesten haar hierin houden. En er waren ook echte rechters die het veroordelings uitsprutsen. Het Frieske stamrecht is al in het jaar 800 op schrift zet. En deze tekst is het oudste document uit de Frieske en de Nederlandse geschiedenis dat bewaarbaar is. Eerst in 1504 kwam hier een eind aan het oud-Frieske recht. Het Frieske gebied, ja, let het maar niet jaren aan die geleerde rechters hier achter in het gebouw, want ze wordt feest niet jaren. Maar het Frieske gebied, dat wie hier in Den Haag. Tweede helft van de middeleeuwen. Echte land wienden dan net. En dus ik niet echte grenzen. En het is niet precies om te gaan wat Friesland wie. Maar het is uit het gebied van Vlaanderen in België al, Salons de Zee, Zeeland, Den Haag, Noord-Holland, Friesland, Greensland, de Duitse kustlands, zo aan de onderkant van Denemarken ta. Dat is het Frieske gebied. En die Friezen, die hebben weer haar eigen recht. Haar eigen stamrecht. En dat stamrecht had wat een maatje met stamrecht in orengebieden. Hé, hij zei dus van u zo, jongen. In de Ieren middeleeuwen hebben alle Germaanse stammen haar eigen stamrecht. Dat stiert vol met heidense elementen die te maken hebben met de verering van oude goden. De Friezen binnen eerst ook een heidensvolk en hebben haar eigen stamrecht. Dit stamrecht liep het een soort op dat van andere Germaanse volken. Om 800 hinnen krijgen de Franken hield dit meer invloed op de Friezen. Zij brengen ook het christendom mee. De Frankische keizer Karel de Grote wil een eigen wetboek invieren dat in zijn hele rijk de regels bepaalt. En daarvoor liet er eerst uitziekje, hokkerwetten de verschillende stammen in zijn rijk broeken. En zo wordt het oud-Frieske recht op schrift steld. Deze tekst wordt bekend als de Lex Friesionum, de wet van de Friezen. De Lex Friesionum, dat is een bijzonder boek. Het allereerste, maar de hoorskreune exemplaar, dat bestaat niet meer. Maar die teksten die binnen wel oerskreun en bewarenbleun. En die teksten, dat binnen ouds bekende Frieske teksten. Het is om het jaar 800 heen dat keizer Karel de Grote dat die opdracht houdt om die Frieske wetten, die teksten dus, om die op te schreeuwen. En dan al wat. Zit maar net in die Hollanders. Maar het weer wel een paar honderd jaar voordat de eerste Hollandse tekst vond is. De Frieske taal weer dus volle jaren op schrift stelt als de Hollandse. En wat er in staat, in die Lex Friesionum, nou, dat is net bepaald een literair vredespaleis. Dat oezer azer godheid, alder tet kieninger bon eftergeng. De Lex Friesionum, de wet van de Friezen, is vooral een opsomming van skeervergoedings voor het tabringen van verwoenings. In die tijd is er geen centraal gezag. En er is ook geen politie om erop te zien hoe de mensen met waar omgaan. Dus vocht je de mensen de roesjes zelfs uit. Om wat te komen dat elke in elkaar te lief gaat, oog om oog, tand om tand, kunnen de slachtoffers tenui, dankzij het wetboek, om skeervergoeding vreten. Vanzelfs had de tekst van de Lex Friesionum een christelijke inslag. De meeste Friezen werden nog eens correct uit het christendom bekeerd. Zo stiert erin dat de mensen op sneien reisten moeten. Maar er zijn ook nogal wat heidense zaken aan te wijzen. Like als deze, onder strikte betingsten is het voor een mem tastien om haar been te vermaken. Het sconciërje van de heidense heiligdommen wordt ook zwaar bestraft. Wat een heilig voorwerp stelt, wordt naar het strand gebracht en aan een peel vastboom. Bij heeg wetter verzoekt de dierder. Maar voordat het zover is,
worden eerst zijn eren en zijn geslacht afsnijdt. De Friezen beschouwen je dat als een offer voor de zonde die te goden oordeel is. Ja, en soms wordt er ook een godsoordeel vregen. De vertochte moet dan zijn hoorn in siedend wetter stekken. Als de hoorn weer goed geneest, dan is dat het bewijs van zijn onschuld. Nou, dat komt vanzelf net vaak voor. Na het jaar 1100 begint er een moderner Fries gerucht te ontwikkelen. Het Fries gerucht wordt nou loonrucht neemt. Het wordt zien als een godsgeschenk, lieke kostbaar als het geloof zelfs. De Friesen zoenen het loonrucht direct kriegen ha van God. Ja, dat vertellen ze terug bij het verhaal van de 13 Asega's. Asega's binnen kenners van het rucht. Daar zoen er tolle van wijzen. De 13e, de grote Asega, is Christus. Het oud-Friese loonrucht geldt voor het hele Friese gebied. Van de Vlie en de Wezer. Het is de tijd van de Friese vrijheid. En Friesland is bepaald geen politieke eenheid. Maar het rucht, dat loonrucht dus, wordt overal min of te meer gelijk tapost. Dit is er jocht, dat die vader ne erg zijn dochter nennen man te jaan weer herwera. En dat betekent, dit is rucht dat een huid zijn dochter geen man ja mij tjen haar wil. Oké, het is misschien wat primitief, maar dit is wel een begin. Omdat ze noutes aan wald na erg in were heren leden. Om 1485 in, de laatste jaren van de Friese vrijheid, wordt er een boek drukt van het oud-Friese loonrucht. En dit boek is het eerste Friestalige boek dat in druk verschijnt. Het is een monument van de Friese taal en je daarom ook wel de oude druk. Ook het verhaal van de 13 Asega's is hierin weer om te vinden. Als in 1498 gouverneur Albrecht van Saxe hier aan de macht komt, wil hij af van het oud-Friese gerucht. 6 jaar later, in 1504, liet hij de Friesen kiezen tussen het Saksische en het Romeinse gerucht. Het wordt het laatste. En daarmee houdt het oud-Friese gerucht op te bestaan. Tenminste, in het gebied dat nou Friesland is. Eerstelijk van uw provincie, in Greensland en in het Duitse Eerst-Friesland, als ze nog eeuwenlang gebruik maken van dat oud-Friese gerucht. Het oud-Fries gerucht. Het Nij-Fries gerucht is er nooit komen. Wel een Nederlandse grondwet, maar een heel stelsel van wetten, ruchtes en ruchtspraak. En dat is misschien maar goed, hè.